En daarmee wie de opening van het fabriek een feit. En die het sierspakhoes even net alleen nog vol met sierzen, maar ook met meesken. Het nieuwe fabriek is nedig, omdat zo goed als alle melkveehouders op het eiland hier nou melk kunnen leveren. En dat is wichtig. Nou, wij is biologische boer. Wij leveren al meer dan 25 jaar in deze fabriek, die al eerst in Oosterend stond. Maar het feit dat hier een nieuwe fabriek staat en er gaat meer melk doorheen, daar hebben we ook belang bij. Want hoe meer bodies van het bedrijf het, ja, hoe beter en sterkere paarden wij hebben die onze melk afneemt. Kortom, het fundament ik onder jouw bedrijfsmodel wil je het erop verbeteren? Ja, dat verwacht ik al. De gang bij de boeren, die nou ook mij doggen, hebben daar zijn 20% van haar land grijde vogelvriendelijk in te jochten en te beheren. Dat kan uit doordat de skielgetsiers van meer inkomen zorgt. INOR is met hulp van de vogelbescherming regelen en die wil je meer mee doen. We weten nu, met het succes van wat we nu hebben, dat we proberen dat ook elders in het land als een showcase, dus als een voorbeeld voor polders en voor boeren met hun verdienmodel elders te doen. Je moet je wel realiseren, Terschelling is natuurlijk iets anders dan het vasteland en zeker als je denkt aan Zuid-Holland, Noord-Holland. Nou nog gaat 60% van de eilanden malken naar de verste wal. Maar als het verlet ons skielgetsiers satan in mijn bloot, is het fabriek daar klaar voor.